Friesland krijgt er haast 40 nieuwe weekagenten bij en gaat er maar van 90 naar 130. Greensland moet er 40 inleveren. Dat zei de chef van de nieuwe politie-eenheid Noord-Nederland, Oscar Dros. Friesland rint met het aantal weekagenten nou achter op andere provincies en dat wil de nieuwe politiechef Liekloeken. De ANWB stapt in 2014 uit het gearwerkingsverband met de VVV. Dat vanwege oprinnende kosten. In Friesland zijn er 4 combinatiewinkels van de ANWB en de VVV. Op het Ameland, het Jereveen, in Dokkum en de Jouwer. Ze vinden het spietig dat het gearwerkingsverband ophoudt. De meeste inwoners van Ingelum en Bitgemolen die op 12 februari haar huis uitmatten vanwege het oprijden van bommen op de vleerbasis is net van doel voor te gaan. De bewoners vinden dat ze 4 te kwart van tevoren waskogen binnen. Toertochtorganisaties in Friesland nemen extra veiligheidsmaatregels naar aanleiding van de tocht bij Giethoorn-Juster. De clubs gaan afspraken maken met politie en gemeenten. Er zal streng tasjongen worden op het maximaal tal deelnemers. Liek op de brekken, dat de tariedings voor een toertocht Joet al begon binnen. De komende nacht zijn er opklarings, maar ook bewolking en lichte ontmatige frost van min 3 tot min 7 graden. Monier eerst nog wat zinnen, daarna bewolking en middags wat lichte sneeuw. Er stiet een krachtige zuidestenwind bij een temperatuur van om het vriespunt hinnen.